Welkom, een en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Goedenavond Anne, hoe gaat het? Leuk dat jullie er weer zijn. We gaan het vandaag hebben over illusie van normaal. Ik heb hier een leuke gast, ik heb hier een leuke persoon te gast. Ik noem haar een ziel. We gaan het hebben samen, we gaan een beetje praten over het illusie van normaal. Jullie kunnen natuurlijk altijd jullie vragen stellen. Maar voordat wij gaan starten wil ik een aantal dingen zeggen. Dus ik ga even mijn sheet even erbij pakken. Even kijken. Ja. Nou, dag Farida, goedenavond. Hoe gaat het allemaal? Ja, ik heb heel veel van de onderwerpen die ik bespreek ook live in de show. En ik heb dit een paar keer gezegd, maar het is altijd wel handig om elke keer te zeggen, want er komen altijd nieuwe mensen erbij. Maar ik wil gewoon starten om te zeggen dat op mijn website krijg je dan zeg maar podcast, artikelen en onder media krijg je ook deze shows. Dus als je ze hebt gemist, kan je teruggaan daar naartoe of kan je op de Facebook van Pika Pika kan je dan natuurlijk de show ook terugzien. Je krijgt daar ook een RSS-feed. En de RSS-feed is eigenlijk bedoeld dat je de link pakt en je stopt hem in je eigen podcast-speler. Dus je moet een podcast-speler downloaden en dan kan je de link downloaden en in jouw podcast-speler plaatsen. En dan krijg je al de nieuwe podcasts en de vorige podcasts krijg je ze allemaal te zien. Dan krijg je natuurlijk, de website is natuurlijk het vehikel om het allemaal te doen. En Boek Anarchos, die kan je dan op Amazon of bol.com volgens mij kopen. Ja, het zit in het Nederlands, Engels en Spaans. Het gaat over Anarchos, het gaat over een vrije staat. Wat het daadwerkelijk betekent, et cetera. Dus ik heb ook een actie trouwens. En die kan je dan registreren op thegreatworkexperience.com/s-promo.html. Daar moet je naartoe gaan. Als je de reclame hebt gezien op Facebook, want daar heb ik hem gezet, dan kan je gewoon klikken, dan ga je naar de promopagina automatisch. Maar als je mij gewoon op dit moment alleen maar via de scherm ziet, dan moet je deze link in jouw browser intoetsen en dan krijg je dan de promo. Dan laat je je e-mail achter en dan maak je kans om 6 maanden abonnement te winnen op ScribeD. Nou, je e-mail wordt gebruikt om continu in contact te blijven met de nieuwe afleveringen en nieuwe dingen van Eigen Pad. Oké, dus dat was een beetje mijn aantal dingen die ik wil zeggen. Dus we gaan vandaag hebben over, dus voordat ik dan Nikki in de studio zeg maar binnen laat komen, wil ik een aantal dingen eerst zeggen, zodat de mensen begrijpen waar we naartoe gaan. Ja, want we hebben de afgelopen periode gehad over Matrix en hoe we dat kunnen linken met de huidige situatie. Matrix uiteindelijk betekent dat de controle van je gedachten, controle van jouw perceptie eigenlijk. Daarna zijn we er ook erachter gekomen, de tweede film, zijn we erachter gekomen hoe we tot dit punt zijn gekomen. Omdat het te maken heeft met een universele wet. Dat is dan zeg maar oorzaak en gevolg. Die heeft het voor elkaar gekregen dat wij door onze keuzes zijn we tot dit punt gekomen. Heel veel mensen hebben de Christuscomplex, noem ik dat, of de verlosserscomplex. Het betekent, wij maken beslissingen die ons tot dit punt hebben gebracht. Het punt van lijden en pijn en lijden. Oké? En we verwachten dat een andere wezen, dus het goddelijke wezen, hier komt en het gaat oplossen. Dat noemen we dan een verlosserscomplex. En dit idee die is al heel lang bezig, meer dan 2000 jaar. De mensheid
begrijpt nog steeds niet dat hun zelf deel zijn van de verandering. Dat krijg je ook weer heel mooi te zien in de tweede film van de Matrix. Waar op het moment dat Neo terugkomt naar Morpheus en zegt tegen Morpheus, hey luister, zelfs ik was deel van het plan om de Matrix te herstarten. En Oracle ook. En Farida vraagt een hele leuke vraag nu. Het is heel goed, dankjewel voor die vraag, Farida. Is karma hetzelfde als natuurwet, oorzaak en gevolg? Klopt, helemaal compleet. Fijne avond, ja, fijne avond mevrouw. Goeiedag, dag Bonetti, dag Xeni. Ja, dat klopt, Farida. De natuurwet is, we hebben 7, ik heb het in de eerste seizoen over gehad, maar ik vind het niet erg om nog een keer erover te praten. In de eerste seizoen hebben we erover gehad dat de natuurwet eigenlijk 7 basisprincipes. Ja, onder andere is oorzaak en gevolg eentje. Ik noem maar nog een andere, bijvoorbeeld trillingen, alles trilt, alles heeft een frequentie. Ja, dat is ook een natuurwet. Die gaan ons helpen natuurlijk de wereld om ons heen te begrijpen en te vertalen eigenlijk. Dus daarom is het heel belangrijk om de natuurwet te begrijpen. Om te begrijpen dat deze 7 basisprincipes, ja, de hele structuur van de werkelijkheid waarin wij wonen in deze fysieke wereld, kunnen gaan ontcijferen. Ja? En deel daarvan is ook onze vrijheid. Dus, en dit is iets dat de mensheid in de loop van de jaren problemen mee had, omdat wij problemen hebben met iets dat genoemd wordt geloof. Wij geloven te veel in plaats van het begrijpen, want dat is dan het hele, dat ons naar de wijsheid brengt. Het begrijpen van dingen. En dan zie je ook weer op het moment dat je de hartenergie, dus de liefde-energie, vermoordt, dat er heel veel complicaties gaat komen in onze denkwijze en in onze acties. Dus dat is wat ik probeerde al die tijd, vanaf seizoen 1 al, duidelijker en duidelijker te maken. Dus karma is oorzaak en gevolg. Alleen de Hindustanen in het oosten, die noemen dat oorzaak en gevolg. Ja? Maar heel vaak, trouwens, wanneer we gebeurtenissen meemaken, missen we meestal de context. Ja? Bijvoorbeeld, we hadden net coronavirus, maar we missen de context. Het enige wat we zien is coronavirus. Of de epidemie zogenaamd. Ja, ik noem dat pandemie, maar het is een plan meer dan dat het een epidemie is. En bijvoorbeeld die oorlog in Oekraïne en met Poetin, dus dat is ook met Rusland. Dus dat is ook het enige wat we zien. We zien niet de andere dingen die hiermee geconnected zijn, die hiermee verband mee hebben. Heel vaak zien we dat alleen. Dag Jessie. Ja. We weten niet wat achter de schermen gebeurt. Dus dat is eigenlijk wat ik bedoel. Ja? Sommigen kunnen niet eens zoveel denken. Achter de schermen. Ja? Je moet een gebeurtenis bekijken door het te koppelen met alle anderen eigenlijk. Ja? Dus de normaal die we hebben is een gemaakte normaal. Dus daarmee ga ik vandaag met Nikki Royer bespreken. Het is een gemaakte normaal, mensen. Die krijgen dan op school. Die krijgen in de media. In de medicijnindustrie, dus in de medische industrie. Je krijgt dat door de wetenschap. Ik noem dat de wetenschap die we hebben is gefinancierde wetenschap. Overheid gefinancierde wetenschap zelfs. Dus dat betekent dat er heel vaak ook de geestelijke deel van onze realiteit helemaal achterwege gehouden wordt. Dus wordt niet we komen niet aan, want we kunnen het niet zien, dus het bestaat niet. Dus eigenlijk kan je maar zeggen, we zien lucht niet, dus we ademen niet, ja, dus het klopt niet. Ja, en dan daardoor de oplossingen en de dingen die ze naar voren brengen heel vaak ook leugens zijn. Oké? Want het is gewoon gebaseerd op een leugen. Misschien hun zelf begrijpen dat nog steeds niet. Dat kan me niet voorstellen. Maar laten we dan zeg maar hun de voordeel van de twijfel geven. Maar de normaal die we nu ervaren is niet de echte normaal. In fact, ik zou zelf zeggen, de paranormaal is meer normaal dan anderen. Volgens mij kan karma jaren laten optreden, maar werken op arts-engelen ook mee de karma kracht te geven. Ja, dat klopt. Anna zegt volgens mij kan karma jaren later optreden. En dat is het probleem ook. Want de acties die we nu veroorzaken, die
die komen pas later, misschien zelfs jaren later, krijg je dan de gevolgen daarvan. Ja? Bijvoorbeeld iedereen die nu een prik heeft gedaan, gevolgen komen jaren later. Ja? Ik ga zo meteen gaan we hiermee met Niki ook het erover hebben. Dus Niki, hoe gaat het? Ik kan je niet horen. Kijk eventjes als je... Ja, ik kan je niet wel horen. Goedenavond, hoe gaat het? Ik ga Niki zichzelf laten introduceren. Voor degenen die de Pika Pika Talkshow ook luisteren, ik heb met Niki heel vaak in de show ben ik met Niki in de show geweest, heel vaak. Volgens mij 2 keer, dat lijkt wel heel vaak, maar volgens mij 2 keer. Ja, voor mij is het wel heel veel. Maar met Niki heb ik volgens mij heel interessante onderwerpen hebben we besproken. Vandaag ga ik met Niki over de illusie van normaal bespreken. We gaan het hebben over het illusie van normaal. Maar Niki, even de mensen vertellen wie je bent, wat je doet en wat zijn je kwalificaties en wat we vandaag gaan hebben met jou. Dus heel graag eventjes vertellen aan de mensen, de luisteraars, wie je bent. Nou, goedenavond allemaal. Ik ben Niki Royer en ik ben van huis uit psychotherapeut. Alleen ik heb het reguliere verlaten omdat ik het normaal niet meer zag in hun normaal. Ja. En omdat ik geloof heb dat heel vaak dingen in bepaalde orde blijven staan en ook een bepaalde orde te behouden. Ja. En ik ben meer de alternatieve kant op gegaan. En in combinatie met mijn kennis en in combinatie met mijn ervaringen in het leven. Ja. En ook ervaringen die de alternatieve methodes hebben op het menselijke leven, het menselijke brein, het healen van mensen en dergelijke. Ja. Dat heb ik dus meegenomen om mijn werk te kunnen doen. Ja. Omdat mijn werk ook mijn passie is het voor mij heel belangrijk dat als iemand bij me komt, dat ik iemand ook een verandering ziet in van alles. Dat hij niet de normaal gaat zijn met pilletjes en drankjes en dergelijke. Ja. Terwijl dat niet helpt. In plaats van dat hij of zij echt geheeld wordt en beter in het leven kan gaan staan. Dat is het werk wat ik doe. Verder ben ik moeder. Ja. Goedenavond. Ja. Ik ben moeder van een meisje met syndroom van Down. Ze is pas 12 geworden. Ja. En bij haar heb ik kunnen zien dat het normaal, wat wij normaal vinden, niet normaal zijn. Ja. Het is niet normaal. Want wij zien bepaalde dingen als normaal, terwijl er een heel iets anders achter ligt. Ja. En het is de doctrinatie dat we krijgen vanaf klein. En het hangt ook af van welke cultuur je komt. Dat je dan een bepaalde doctrinatie krijgt en een bepaalde levenssysteem gaat aanhouden. Ja. Ja, dat klopt. Kijk, want wij gaan voor de luisteraars die opletten, laten we zo zeggen. Wij gaan vandaag hebben over de voedselindustrie, sowieso. Ik heb met Niki gezegd van laten we even daarover praten. We gaan over de medische industrie bespreken, sowieso. Het is een pijnpunt voor heel veel mensen, want ik denk dat het toch wel heel belangrijk is om het toch dezelfde plek zeg maar te drukken bij heel veel mensen. Mensen, ik ben ook een mens, hè. Ik ben niet een god of zo. Ik doe ook fouten. Ja, en door te drukken op onze pijnplekjes, kunnen we dan uiteindelijk leren. De vraag is, hoe lang wil je daarop drukken, weet je wel? Of hoe lang wil je pijn behouden? Ja, we gaan heel graag, ik heb 6 punten. Ik denk niet dat we het gaan leren met alles is. Maar ik heb niet gezegd over deze 6 punten praten. Ik zeg, ja, maar een uur het gaat niet lukken. Het gaat niet redden, nee. Ik denk voor elk punt heb je sowieso al een uur nodig. Ja. Dus we gaan in ieder geval proberen de eerste 3 erin te proppen. Ja, en we gaan volgens mij de voedsel, medicijn en educatie, toch? Dat was het, of nee, cultuur. Cultuur, medische wereld en educatie. Educatie, ja. Ja, want als we dan tijd hebben, dan kunnen we dan bijvoorbeeld autoriteit ook en volgens mij boosheid en andere handelingen, dat soort dingen. Maar goed, laten we even beginnen aan, want voor degene die, wil je met medicijnen doen, want je had het over
jouw een persoonlijk verhaal over jouw kind net. Dat vond ik een hele goede introductie om te praten over de medische industrie. Want wat je dan hebt eigenlijk, dit heb ik ook besproken, is dat ze op het moment dat een kind geboren wordt, beginnen ze meteen aan medicijnen. Ze beginnen meteen troep in die kleintjes te stoppen. Ik ben zelf, en dan, mensen, ik praat uit ervaring, want ik ben zelf schuldig hiervan. Oké? De meeste van de kinderen die worden meteen geïnjecteerd met allerlei soorten troep. Ja, ik was toen de tijd niet geïnformeerd. Niet zoals ik nu geïnformeerd ben. Dus ik ben daarmee per direct gestopt. Oké? Maar die kinderen krijgen continu deze, zeg maar, injecties. En er is, ik ga het even noemen. Er is een vrouw, haar naam is Door Frankema. En die heeft een onderzoek gedaan over al deze prikjes. En ze heeft een boek geschreven, Vaccinvrij. Raad ik iedereen om daarna dat boek te lezen. En zij heeft het kunnen constateren ook dat deze prikjes relatie hebben een correlatie hebben met autisme. Dus kinderen die autistisch zijn, et cetera. En ook met het syndroom van Down. Ja, dankjewel. Eva heeft daar een link. Eva is altijd heel snel met dat. Dus voor de mensen die dat nodig hebben, de link kan je het boek downloaden. Ja, en als ik jouw verhaal hoor van jouw kind, herinner ik me aan het verhaal van Door Frankema. Niet meteen. Dus je vertelde het net en je zegt, dat is al het verhaal van Door Frankema. En je ziet ook dat de kinderen, zeg maar, heel erg beïnvloed worden door deze dingen. Dus kan jij een beetje jouw ervaring vertellen hierover een beetje, Nikki? Wat zijn de dingen die je hebt geconstateerd in de loop van de tijd van hetgene wat je met jouw eigen dochter hebt meegemaakt? Nou, niet alleen met mijn dochter, ook met mezelf. Ik geloof niet zo heel erg in het reguleren medische industrie. Omdat ik weet dat het eigenlijk een geldbron is. Het is pure business. Het heeft niks te maken met gezondheid. Het heeft te maken met business. Ja. En mijn dochter, toen ze geboren werd, heb ik geen enkele prik laten krijgen. Mijn dochter is niet geprikt voor niks. Zij is in de COVID-tijd zijn wij allebei, omdat ik ook verleden heb met ziektes. Zij en ik hebben een oproep gekregen om te gaan vaccineren. En ik heb er geen gehoor aan gegeven. En mijn dochter wordt niet getest. Ik test wel omdat ik moet vliegen. Ja. En ik moest hier en daar zijn. En ik heb een vakantie gehouden en waar ik heel veel van hou. Maar mijn dochter wordt niet getest. Mijn dochter heeft ook geen prik gekregen. Wat ik weet dat en hoe ik met haar gewerkt heb, is zij heeft syndroom van Down. Dat is geconstateerd toen ze 2 weken oud was. En ik heb ervoor gekozen om haar op een speciale school te zetten, om haar meer ruimte te geven. Ja. Maar ik heb ook gekozen om haar te behandelen als een heel normaal kind ja. die geen syndroom van Down heeft. Voor mij is zij een normaal kind, sowieso. Het enige is dat zij op een andere manier leert. En in de statistieken betekent dat ze een achterstand. Maar als je haar meemaakt, dan ga je zien dat zij gewoon altijd een woordje klaar heeft staan. Dat zij gewoon met alles gewoon mee kan praten. En dat zij gewoon heel normaal is. Ja. Ja, ja, zeg het eens. Nou, ik wil gewoon even vragen, van als je die aandoening geconstateerd wordt en ze hebben jou verteld van dit is het, word je dan ook meteen gezegd van dit zijn de medicijnen die je moet allemaal erin in het kind stoppen, et cetera? Nou, toen wij dat hoorden, was het, ze moet allerlei testen gaan doen. Ja. Wat ik op zich verkeerd. Ze moest allerlei testen gaan doen. En bleek dat haar hart open lag. Dus ze had geen kamers en geen boezem. Ja. En toen werd ons gezegd van, er is een wachttijd van een paar maanden. En als je me zegt, mijn dochter heeft geen kamer en geen boezem, dan ga je 2 maanden wachten. Nee.
Dus ik heb elke ochtend om 9 uur en elke middag om 4 uur gebeld. Totdat ze helemaal gek van me werden. En binnen 8 dagen mocht ze het ziekenhuis in om te opereren. Ja. En ze hebben van haar hartje hebben zij eigen weefsels gepakt. En een stuk vlees van een dier. Dan hebben ze de boezems en gedaan. Verder had ze dan helemaal niks op dat moment. De operatie was heel goed gegaan, dus zij kon gewoon door. Achteraf kreeg ze dan wel iets voor hoe heet het, schildklier. Ja. Maar het was een hele korte periode en we hebben met voeding dat weten te overkomen, overhevelen, zodat zij verder kon gaan, zonder medicijn. Oké. Ik geloof niet in de medicijn. Oké, voordat we verder gaan, Nikki, kan je even jouw geluid iets harder zetten? Want ik krijg 3 mensen die hebben gevraagd om dat. Ja, dus ik hoop dat het. Ik hoor je wel goed hoor, maar ik weet niet. Ik hoor je heel goed zelfs. Gaat het nu beter? Ja, misschien moet je jezelf dichter bij de microfoon zetten of zo. Of is het mogelijk? Dat je dichter bij de microfoon. Nee, oké. Nee. Nou, misschien harder praten dan. Ik denk dat dat ook gaat helpen. Ja, dan moet ik gaan schreeuwen. Okay. Ja. Net als ik. Mensen, het is passie, hè. Bij mij is het niet geschreeuwd. Ja. Bij mij is het niet geschreeuwd, het is passie. Ja, niet weghalen, niet weggaan, Nikki. Ja. Ja, dus mensen, als wij, nu gaat het inderdaad beter. Oké, heel goed. Dankjewel Anna voor je, ja, dus ik hoop niet dat Nikki weg is. Maar wat ik ook wil zeggen heel vaak is dat in de medische industrie, wat Nikki net heeft gezegd is van ik begin aan medicijnen, et cetera, et cetera. En dat kan ik wel begrijpen, want ik ben zelf iemand die al meer dan 20 jaar niet eens geen medicijnen in mijn lichaam heeft gestopt. En ik voel me eigenlijk prima. Ik heb ook niet geprikt, helemaal niks van die dingen, omdat ik niet ziek ben. Dus als je niet ziek bent, ja, dan ga ik niet prikken. Dat is zo simpel, is het. Maar het is een beetje problematisch voor mensen deze logica te begrijpen op een of andere rare reden. Daarom zeg ik ook, het is een beetje een zere plek, maar we moeten wel erover praten. Dus wat jij moet begrijpen, is dat je lichaam in staat is om zichzelf te genezen. En de punt is dat wij kennen ons lichaam niet. Dat is het verschil. Jij kent je lichaam niet. Je geeft continu gif. En ik praat nu over gewoon normale eten. Niet eens medicijnen, want die zijn ook andere gif. Zijn ook gif. Ja? Maar het eten zelf, je moet gaan begrijpen wat te eten en wat niet te eten. Oké? Dus dat is zeg maar de eerste stap. Ja? En de tweede punt is dat men leeft continu in stress. Nou, als degenen die mijn podcast hebben meegemaakt, ik ga dit even vertellen, als Nikki dan weer terugkomt, dan kunnen we verder met Nikki. Ja, ik ga het zo samenvatten wat Nikki gezegd heeft. Dat komt goed, ja. Dus ik had het eventjes over dat we in stress leven. Dus de meeste mensen leven in stress. Ze hebben een 9-5 job. Ze moeten dan gaan werken. Ze komen vol gestrest, et cetera, et cetera. En dan als jij in stress leeft, want dat is het punt. Als je in stress leeft, en dat is ook wat ze willen, dat je in stress blijft leven, ja, dan activeer je de reptiele brein. Dus de mensen die mijn podcast hebben geluisterd, die herkennen dit verhaal. Dan activeer je dan de reptiele brein. Dat is dan de brein. We hebben 3 breinen, de reptiele, de dierenbrein kan je zeggen. En de neocortex, dat is dan het bovengedeelte, dat is een mensenbrein. Dus de reptiele brein die hierachter zit, dat is de brein die gebruikt wordt voor vluchten of vechten. Nou, iedereen begrijpt, het is een beetje logisch om te begrijpen dat op het moment dat je wil gaan vluchten of je wil gaan vechten, dan gaat de bloed uit jouw hersenen naar jouw lichaam. Want je hebt het nodig daar. Dus het bloed zit vol met zuurstof en vitamintjes. Dus die moet dan zeg maar, laat me eventjes iets kijken, want die komt weer naar binnen. Ja, die moet dan zeg maar gestimuleerd worden. Niet jouw zeg maar, je fysieke
spieren. Oké? Dus wat gebeurt er nou, is dat op het moment dat gebeurt, als je in stress leeft, ja, dan is er continu een disbalans in jouw lichaam. En als dat gebeurt, creëer je dan ziektes. Ja, Nick is terug. Ja. Creëer je dan ziektes, alle soorten ziektes. Ja? Dus de industrie die wil jou vertellen, dus de medische industrie wil jou wijsmaken dat het genereren van gezondheid komt door deze soort pillen. Genereren van gezondheid komt door wat je in je lichaam stopt, mensen. En het wordt ook gegenereerd op basis van hoe jij, zeg maar, omgaat met jouw vehikel. Dat is dan dus je lichaam. Er is een samenhang tussen je geest, ja, en dat, misschien jij weet het niet, maar heel veel mensen weten dit wel. Dus je geest en je lichaam, dus je brein en je lichaam. Ja. Heel vaak als je je lichaam goed voelt, is je brein ook, voelt je ook lekker hier in je hoofd. Oké? Dus het is de taak van ieder persoon om te begrijpen wat met hun lichaam gaat. Dus je moet leren luisteren naar je lichaam. Ja, dus de keuze van Nikki, ze heeft gezegd van ik ga dat niet doen, dat moet eigenlijk de keuze zijn voor iedereen. Maar je moet wel de stappen gaan ondernemen om te begrijpen wat dan wel. Ja? Dus Nikki is terug, Nikki. We hadden jou eventjes kwijtgeraakt. En ze hebben mij gevraagd om nog een keer te herhalen wat je dan hebt gezegd. Ik kan even kort samenvatten wat je hebt verteld net. Want je had het over een beetje het verhaal van het hartje en de kleppen, et cetera. En dat je hebt gekozen om niet medicijnen te gebruiken. Dus kan je eventjes samenvatten wat je nog net hebt gezegd? Dan gaan we verder naar het volgende punt. Ja, Want, wat ik samenvattend heb gezegd is dat, horen jullie me nu goed? Ja, ik wel. De audience, ja. Maar jij wel, maar de audience ook, want anders moet ik heel hard gaan schreeuwen. Ja, weet ik niet, laat me even kijken. Nee, nou, praat gewoon hard, denk ik. Ja, oké. Ja, Nou, beter. dus wat ik heb gezegd is dat ik heb gekozen dat ik wist na 2 weken dat mijn dochter syndroom van Down heeft. En ik heb gekozen om geen medicijnen te gebruiken, om geen inentingen te doen. Ze heeft geen entingen gehad. En daarna ze had een open hartoperatie gedaan. Ja. En na die hartoperatie was heel goed gelukt. Maar dat kwam ook, zij heeft ook al die tijd, dus meteen na de operatie is ze meteen goed gaan drinken. Dus, maar met eten hebben wij ook alles geregeld, het goed kunnen regelen voor haar schildklier en dat alles weer goed verloopt. Mijn dochtertje Amari is nooit ziek. Ze is een heel gezond kind. Ja. En dat is ook dus tijdens de zwangerschap heb ik ook gezorgd dat zij alle vitamines en alles binnenkreeg. Ja. De reden daarvoor is omdat ik geloof dat eten voor ons medicijn is. Ja. Dus wat je eet is gewoon heel belangrijk. En ik heb je gezegd, niet alleen voor mijn dochter, dat heb ik ook voor mezelf gedaan. Ik had een diagnose een tijdje geleden van je hebt 6 tot 12 maanden te leven. Je kan chemo gaan doen. Ik heb gekozen om dat niet te doen. Ik ben meteen gestopt met eten. Gewoon alleen maar op water en kruidenthee. Ben ik 6 weken lang ben ik mee bezig geweest om helemaal niet te eten, want dan voed je de kankercellen niet. En dat heeft me geholpen dat de tumoren meteen zijn gaan slinken. Alleen door niet te eten. Want alles wat je eet op het moment, wat niet natuurlijk is suiker, is zout, is gewoon fout. Ja. Dus door het eten alleen heb ik een hele grote deel van de ziekte overwonnen. En daarna heb ik met Ayurveda en ben ik in India geweest voor een cleansing en dergelijke. Dus het normale medische wereld heeft mij niet kunnen helpen. Nee. Maar in principe, ik denk persoonlijk dat hooguit geven ze jou als ze jou helpen, hooguit krijg je een voorlopige
resultaat. Want mensen, Ja. als mensen dit niet begrijpen, dan gaan ze nooit meer begrijpen. Maar de moment dat ze jou wel compleet helpen, 100%, dan is de industrie is Ja. klaar. Ja, dan Maar gaat het. vergeet niet, hè, Johnson Johnson maakt suiker voor diabetici. En Ja. zij maken ook de insuline. Zij maken ook de pillen. En zij maken ook de protheses. Dan kan je nagaan. Dus dat betekent dat ze gewoon alles zelf alle De kanten hele keten is verdienen. van hun. Het van hun, ja. Dat kan ik me voorstellen. En trouwens, het was nog iets dat ik wil zeggen over de vaccin. Hè. Heel vaak als je dan de vaccin, de bijsluiter gaat lezen, hebben ze een verbinding met aluminium. En weet je, ik vond het altijd best wel grappig dat mensen altijd ook de 5G gingen protesteren voor de 5G. En uiteindelijk ben je aangekomen ook, is dat in bijna alles, bijna heel veel producten die we ook gebruiken, heb je dat ook, die aluminium. Dus we stoppen ons continu met gif. En deze metalen, en uiteindelijk, wat men bang voor was, dat begreep ik later pas, dat natuurlijk de stralingen van de G5 niet gaat reageren met al die metalen in de mensen hun lichaam. Dus dat is een beetje ook de reden geweest waar die mensen zo boos waren. En ik vind het ook terecht. Want je moet gewoon voorzichtig zijn met. Maar ja, het beste natuurlijk is wat in je lichaam. Hippocrates, bedoel, heel veel van, en dit vind ik ook zo grappig. Want elke dokter die doet een eet, een Hippocrates eet volgens mij heet het. Ze gaan zweren dat ze. Maar Hippocrates, diezelfde gast heeft gezegd: laat je eten je medicijn zijn. Ja, dezelfde gast die ze dan zeg maar. En dat vinden we. Wat zeg van al die vullingen in je tanden? Ja, jij kan me geen vertellen, denk ik. Want ik denk dat alles wat ze dan maken, die jou dan zogenaamd beter maken, ik denk dat je dan eigenlijk moet gaan onderzoeken voor mensen zelf. Want ik denk dat het genezen van het menselijke lichaam zijn we al vanaf het begin van de mensheid zijn we mee bezig. En het is een deelbalans die je hebt in je lichaam. En heel vaak heeft het ook te danken aan de eten wat je in je lichaam stopt. Heel veel van onze ziektes tegenwoordig zijn welvaartsziektes. Het zijn ziektes die je gewoon krijgt in landen met welvaart. Als mensen in de bush leven, dan hebben ze bepaalde ziekten die wij hebben in deze westerse wereld. En de landen waar heel veel bewerkt voedsel wordt geconsumeerd, hebben heel veel ziektes die aboriginals bijvoorbeeld niet hebben. Nee. Maar ik vraag me zelfs af als ze dan zoveel ziektes hebben, die aboriginals. En volgens mij hebben ze weinig tot niks. Ja. Nee, en zeker onze ziektes die wij hier hebben zij niet. Omdat zij de bewerkte voedsel niet hebben, de stralingen niet hebben. Zij hebben ook wat er allemaal vanuit de lucht komt vallen. Ze hebben ook niet alles wat wij te veel eten. Dus dat hebben ze allemaal niet. Maar weet je wat ik ook wil vragen tegen jou, Nikki? Is dat, hoe voelde je op het moment, want heel vaak mensen hebben zoiets van, ja, maar hij is de dokter of zij is de dokter. Zij weet toch beter? Zij is toch de expert? Dus, maar ik wil gewoon jouw redenering horen van, want ik heb scheid. Ik zeg van, ja, prima, ik kan wel een titel hebben, maar ik heb ook de hoogste titel wel gehaald. De universiteit, het is niks bijzonders. Ja, het enige wat je hebt is een papier die zegt dat je dan een paar boeken hebt gelezen of dat je een artikel hebt geschreven, maar dat je dan daadwerkelijk begrijpt hoe en waar ik nu zit, heel veel dokters in opleiding, ja, praat ik met ze en ik vraag ze, hoeveel weten jullie over voeding? Ja, ze zeggen, ja, we krijgen dat niet zoveel. Kan je dat voorstellen? Dat is het belangrijkste wat je nodig hebt, want uit je voeding haal je vitamintjes. In de doktersopleiding word je opgeleid om pleisters te plakken. Ja. De doktersopleiding, de huisartsopleiding, de doktersopleiding is een opleiding wat je krijgt om symptomen te bestrijden. Je krijgt geen opleiding voor preventie. Ja. En je krijgt geen opleiding voor cure. Je krijgt opleiding om symptomen te bestrijden. Dat is het ook, ja. En hoe ik me heb gevoeld, enige expert op mijn lichaam
ben ik. Ja, Ik ken mijn lichaam. Ik ken mijn lichaam. Ik weet hoe ik reageer op bepaalde dingen. Ik weet hoe mijn lichaam functioneert. ja. Dus dan ga je, Dus, dit is, dus toen die oncoloog zei van zo en zo, toen zei ik, dat is jouw diagnose, maar niet mijn waarheid. ja. Dat was mijn antwoord. En dat doet ook meteen iets in je geest, hè. Ik denk dat dat ook heel veel te maken heeft met als je dan zeg maar jezelf programmeert dat je dan moet gaan zelf genezen, dat je lichaam ook zeg maar zelf zegt van oké, dan ga ik het zelf doen. Ik denk dat wat je ook in gelooft, dus wat mensen hierin denkt, dat ook een heel veel, want dit is dan zeg maar de hele test van de, hoe noem je dat ook alweer, die placebo's test. Dat allemaal hebben bewezen dat mensen op het moment dat ze psychisch ook zeggen van, oh, dit gaat me helpen, want als je ook zegt maar, je grootste genezer, je grootste kracht is bij ook je jezelf. brein. Ja, dat klopt, ja. Want je mindset is daar heel belangrijk in. Als ik had gedacht van, jeetje, ik heb nog maar 6 maanden of 12 maanden te leven, Ja, had ik het nooit gered. Als ik daar in die slachtofferrol ben gaan zitten en zeggen, ja, nou, dat zegt de dokter, en nee, dan zou ik het echt niet redden. ja. Maar ik had meteen zoiets van, het klopt niet voor mij. Nee. Op het moment dat ik krijg een kind die speciaal is en op de achtste levensjaar moet ik haar verlaten. Dat gaat niet gebeuren. Nee, gaat niet Was gebeuren. gewoon, dat gaat niet gebeuren. Nee, dat ga ik niet accepteren. Ik ga genezen. Ja. Ik word beter. Dit is een fase en ik ga er doorheen. Maar sommige mensen hebben het toch heel moeilijk om dat zeg maar, die drempel zeg maar overheen te komen. Want mensen zeggen van ja, maar de dokter. Mensen blijven met die angst. Dit is angst eigenlijk, hè? Het is een angst. Het is een angst, ja. Het is ook, ik noem dat meer luiheid ook. Want Ik wil het geen luiheid noemen. Het is een angst. En angst is een van de grootste emoties die ons belemmeren om door te leven. ja, Angst is de grootste emotie die ons stagneert eigenlijk. Want door angst doe je heel veel dingen niet. Ja. En wij hebben angst voor de raarste dingen. Wat eigenlijk geen poot heeft om op te staan. ja, dat klopt. Angst is heel vaak iets wat je denkt dat het misschien gaat gebeuren. En achteraf ga je merken dat het niet is gebeurd. Ja, Dus ik had ook kunnen zeggen van, voor de zekerheid ga ik toch die chemo nemen. Terwijl ik een jaar daarvoor heb gezien hoe iemand aan chemo kapot is gegaan. ja, Ik heb de keuze gemaakt van, als ik ga, dan ga ik zo. Mijn dochter kan mij niet in een pampers zien in helemaal kapot gaan. En ja. mij zo als slaaf te zien. Nee, als ik ga ik gewoon zo. En zij moet aan mij denken altijd van, mijn moeder was een sterke vrouw. Ja, Weet je, dit is de voorbeeld die ik haar wil geven. Dat is de educatie die ik haar wil geven. Dat is wat ik haar mee wil geven in het leven. Van, je moet zo zorgen dat jij altijd je eigen mannetje kan staan. Of vrouwtje, whatever. ja. Ja, ik zie hier Anne die zegt, angst doet domme dingen. Met angst, ja, dat klopt. Kijk, ja, ik wil het geen domme dingen noemen. Ik wil het noemen, dat is angst belemmert je. Om vooruit te gaan. Om vooruit te gaan. Angst belemmert je om de zuivere informatie te krijgen. Ja. Dat is precies wat ze ook gedaan hebben met die vaccins de laatste tijd. Juist. Angst inboezemen, zodat mensen dat gaan doen. Angst inboezemen. Heel veel mensen zijn gaan vaccineren alleen maar om het feit dat ze niet zouden kunnen reizen. Ja, ja, ook nog, ja. En dan komen we nooit, hè? Feit. Ja. Wat zeg je? Maar dan komen we ook nooit. Kijk, ik heb besloten van, oké, en dit is ook de reden waarom ik dit doe, hè, dit programma. Want ik wil dat de mensen op een bewustzijnsniveau komen. Dat ze gaan begrijpen dat hun acties ook invloed heeft op andere mensen die vrijheid wel belangrijk vinden. Want ik kon ook niet vliegen, omdat ik heb gezegd, ik ga die tool niet in mijn lichaam stoppen. En niemand heeft recht om te zeggen van, ja, maar dan heb je het op jezelf. Nee, je hebt daar geen recht op, want je bent geen God om te starten. En je hebt geen recht op, want het is niet jouw lichaam. Dus je kan niet zeggen van, ja, maar we hebben het allemaal. Ik heb niks getekend met geen enkele regering, hoor.
ben geboren, ik ben vrij, ik heb niks getekend. Ze hebben besloten uit eigen hakje om mij een nummer te geven. Ja? Maar dat heb ik het niet gevraagd Ik hoor. heb niks van gevraagd. Nee. Ik heb niks van gevraagd. En dat betekent ook, je mag mij ook niet belemmeren in mijn bewegingsvrijheid. Dat is gewoon eigenlijk ook immoreel. Dus men moet stoppen met in angst leven. En angst, nogmaals, breng je ook in het reptiele brein van de ding. Dus je gaat alleen maar denken van vluchten of vechten. En dan krijg je dan de antivaxers die gaan vechten met de pro-vaxers. En dan ga je mensen die tegen abortus zijn gaan vechten met de mensen die pro-abortus zijn. Mensen die niet veganistisch zijn gaan vechten met mensen die veganistisch zijn. Dit stomme gevecht de hele tijd. Verdeel en heers noem ik dat. Ja? En dat heeft te maken omdat wij allebei de groepen in angst zitten. Dus wat ik wil, dat mensen van angst gaan naar liefde. En ik denk dat jij een heel goede voorbeeld in bent. Even kijken, want anders door angst ga je dingen doen wat niet normaal is, vooral voor dat moment. Dat klopt. Je gaat dingen gewoon doen om te en Te dit is overleven in om te jouw overleven. hoofd. Juist, Ja. juist. En Het is om te overleven. nee, het is gewoon het is iets dat in je hoofd gaat. Want mensen denken echt, want dit is het volgende thema die ik ga hebben over in mijn podcast, is de illusie van tijd zelf. Want wij denken dat de verleden, de nu en de toekomst, wij leven in die illusie dat die dingen echt bestaan. Hè? De enige tijd dat bestaat, mensen, is nu. Dus, en wanneer ze je pakken, is van, als het zou kunnen, je kan ziek worden, misschien, weet je, en het is onzin. Ja, leven Maar het mee. leidt allemaal naar dood. Hè? Dus de angst is eigenlijk voor de dood. Ja, De angst van de mens dood. is voor de dood. Terwijl dood een deel is van het leven. van het leven, ja. Het is een En als we proces. dat kunnen accepteren en de egoïsme en de ego achterlaten, dan Nee. houdt het in dat het makkelijker is om te accepteren dat iemand doodgaat. Ja, ja, Want dan is het genoeg geweest voor die persoon. Dan heeft hij gedaan wat hij moest doen. Dan is Ja. het klaar. ja, Maar omdat wij die attachment hebben aan mensen, aan bepaald iets, ja. ga die attachment dan te werk doen van oké, ik ben iemand kwijt. Ja, en dan, daar gaat het, hè. Mensen zijn heel erg attached, gekoppeld aan materiële dingen. En Of ook, aan familie, of Maar aan een aan onderwerp, familie, of aan iets. juist. Maar de angst Die is om attachment. dood te gaan. ja, Want op het moment, want de mens heeft het nodig om iemand om zich heen te hebben, om liefde te ervaren en dergelijke. Iedereen heeft een bepaalde need. Ja. En op het moment dat een van die needs uitvalt, dan ben je dichter bij de dood. En Ja. niemand wil doodgaan, want dan houdt het op en we weten niet wat er gaat gebeuren verder. ja, Dus ja. iedereen is bang Ja. voor de dood. En vanuit daar is het bang om bijvoorbeeld heel jaloers te zijn. Want dan anders blijf ik alleen. Of anders gaat het niet lukken. Of anders laat ik iemand achter. Anders krijg ik pijn. Anders doet iemand pijn. Maar het leidt allemaal naar de dood. Ja. De angst voor de Ja, dood. de angst voor de dood. Nou, voor degene die nog niet geluisterd heeft naar mijn uitleg van de dood, in principe, hoe je het moet zien is dat jouw essentie die gaat niet weg. Dus je bewustzijn en jouw ziel, dus dat is in je hart, hetgene wat je niet ziet, ja, die jou wel maakt, want je gevoelens zie je niet. Je gedachten zie je ook niet zeg maar, op je lichaam. Ja? De enige hoe de bewustzijn zich uit, is door een gedachte te hebben, een emotie te hebben, en uiteindelijk in de fysieke wereld een actie uitvoert. Maar, Daarom heb je je lichaam. ja, maar daarom heb je lichaam. De enige wat wegvalt is eigenlijk het component van de actie. Ja, het lichaam. Dus de bewustzijn. Maar de eerste bewustzijn daarin is ook dat jij niet je lichaam bent. Dat is de eerste bewustzijn dat gecreëerd moet worden. Want op het moment dat jij gelooft dat je lichaam dat het is, dan ben je bang om het kwijt te raken. Ja, ja. En daarom is er zeg maar, in al die tradities eigenlijk, en ook religies, zelfs christendom had karma en reïncarnatie als een component van
van hun traditie en van hun leringen. Dus het is wel heel grappig dat dat nu weer weggehaald is en continu angst in mensen worden geïnjecteerd. Onnodig zelfs. Op het moment dat je angst hebt, dan kan je mensen controleren. Ik controleer jou met angst. Ja. Dus het is niet mogelijk om mensen te controleren als je de component angst er niet ingooit. Ja, ik heb hier een leuke vraag van Farida. Hoe laat je de angst los? Wat denk je daarover, Nikki? Laten we even kijken wat Nikki. Want ik denk dat Nikki. Hoe laat je de angst los? Dat is een hele leuke vraag. De angst loslaten is een heel complex iets, omdat angst wel iets is wat je nodig hebt in bepaalde situaties. Ja. En dat is wel de scherm die dan zorgt dat je bijvoorbeeld niet van een klif afvalt. Of dat je niet zomaar de straat overloopt. Het is nodig, het is nodig. Dus de angst is heel belangrijk. Ja. Alleen de angst die je niet dient, de angst die je beperkt, dat is de angst dat je los moet laten. En hoe laat je het los? Heel vaak op het moment dat je de geloof, de overtuiging hebt dat iets anders is dan dat die angst je wil bewijzen. Ja. Dus ik heb angst om. Heel vaak is het trotseren van de angst de beste manier om van de angst af te komen. Ik ben bang om de snelweg op te rijden, dan ga je dat moeten doen. Ja, dus. Dat is een manier om de bewijs te krijgen dat die angst niet nodig is. Dat is een van de manieren om de angst. Onder hypnose kan je ook de angst kwijtraken. En er zijn ook zoveel verschillende methodes en manieren om van je angst af te komen. Ja. Het is wel leuk hoe je dat formuleert. Hoe ik het zeg altijd is dat om van je angst, zeg maar, als je je angst los wil krijgen, dus je wil het, dan moet je gaan. Ik zeg altijd begrijpen. Dit is begrijpen, de vraag stellen: waarom ben ik angstig? Ben je angstig om dood te gaan? Ben je angstig? Dus je moet jezelf de vraag stellen: waarom? En jezelf uitdagen. Zeggen van, zoals jij zegt van, toch doen. Kijken. Heel vaak is dat een hele grote stap. Want als het de angst voor de dood is bijvoorbeeld, dus de angst om iemand te verliezen en dat soort dingen, die angsten, die beperken je. Alleen, wat geloof jij als jij die iemand verliest? Wat gebeurt er dan? Er zijn meerdere mensen op deze wereld die hetzelfde kan doen als die iemand, bij wijze van spreken. Dus wat lever je in om in die angst te leven om die iemand te verliezen? Of wat lever je in om in die angst te leven om je baan te verliezen? Wat verlies je dan en wat is je angst daarachter? Je angst daarachter kan heel duidelijk zijn van, oh, dan kan ik niet meer eten, dus dan is het weer de angst voor de dood. Ja, precies. Het komt heel vaak voor de angst voor de dood, de angst voor overleven. Dat is ook weer de angst voor de dood. Je hebt angst voor de donker. Ja? Dus mensen zijn zo, worden zo gecontroleerd. En dit is ook, dit is perfect in het kader van de Matrix. Wat ik ook heb uitgelegd. Dus dat de perceptie manipuleren van de mensen. En dat doen ze door je angst in te jagen. En zeggen van, en het is altijd door angst van dood. Daar pakken ze je continu, angst van dood. En je hebt angst van dood omdat je niet begrijpt wie je bent. Je moet begrijpen wie je bent. Ja, als je denkt dat je dit bent, dan ben je angst, dan heb je die angst. Dan pakken ze je. En ik zeg altijd van dood, daar moet je niet bang voor zijn. Daarom spreek ik ook de waarheid. Want je moet op een punt komen dat je zegt van, je moet moed hebben. En trouwens, op het moment dat je moed creëert voor jezelf, je zegt van, ik ga het toch doen, ik ga toch kijken, ik ga toch oversteken, laten we even zo zeggen. Ja? Dan gaat het universum jou, het lijkt alsof het synchronicity, alsof alles een plekje krijgt. Het lijkt alsof het universum de mensen belonen die moedig zijn, omdat er niet zoveel zijn op aarde blijkbaar. Ja? Dus die worden beloofd. Al die mensen die zeggen van, ik ga het toch doen. Ik ga niet meewerken aan de medische industrie. Ik ga mijn geld daar niet in stoppen. Ja? En eigenlijk een hele kwestie van dat je dan gedwongen bent
Ik heb altijd, altijd betaald voor de ziekenfondsenverzekering. Ja? En ben nooit naar de dinges geweest. Nooit. Dus ik betaal elke maand €200. Voor wat? Snap je? En het heeft gewoon geen zin. En dat ze dan het gedwongen. Want als je dat niet betaalt, dan krijg je alles soort problemen. Hoe immoreel zijn we geworden in Nederland, mensen? Kom op. Laten we gewoon een beetje onze verstand gebruiken en niet meer bang zijn en angstig. En vooral ons gedrag aanpassen, want dat is het. Niemand wil het doen. Niemand wil hun levensstijl aanpassen. Iedereen wil gewoon... Iedereen wil in de hemel komen, maar niemand wil doodgaan. Niemand wil doodgaan. Maar heel vaak is het zo, ja, het is heerlijk, pika pika. Het is heel vaak zo dat niemand wil doodgaan voor de cause. Ja? Dus op het moment, kijk, wij zijn heel krachtig. Als volk zijn wij heel krachtig. Wij kunnen beslissen of iets wel of niet gebeurt. Als iedereen gezamenlijk iets stoppen, laten we zeggen stoppen met de ziekenfonds betalen. Ja. Hoeveel boetes gaan ze uitdelen? Ja, ze kunnen het wel doen, maar als wij het gewoon zeggen van nee, dat gaat niet gebeuren. Ja, als wij zeggen van nee, we betalen niet meer dan €100 in de maand. Nee, klaar. Ze kunnen niet heel Nederland in de gevangenis stoppen. Dat betekent oorlog tegen je eigen mensen. Weet je? En dan als er oorlog moet komen, guess what? Volgens natuurwetten mag je niet wel verdedigen. Ze hebben je altijd geïndoctrineerd op school. Dat is onze volgende thema. Dat je dan zeg maar niet tegen de autoriteiten mag ingaan. Je mag niet tegen de gevestigde orde tegen inspreken. Ja. Je mag het niet, want hun zijn de autoriteit. Hun weten het zogenaamd beter. En wat heeft meer dan 100 jaar, 200 jaar, ik zou zelfs zeggen 2000 jaar les van de mensheid ons geleerd? Wat heeft de geschiedenis al geleerd heeft? Dat ze niet beter weten dan jezelf. Want het is jouw lichaam. En je kan ook niet iemand anders de verantwoordelijkheid geven die jij moet hebben. Ja? Jij bent verantwoordelijk voor je eigen lichaam. Dat betekent dat je moet gaan onderzoeken hoe je lichaam werkt. Ja? Zo simpel is dat. Dus ik weet niet waarom mensen het allemaal zo moeilijk vinden. Ja? En daarom vind ik ze ook lui, Nicky. Want ik zeg van oké, maar waarom kan je dat niet doen dan? Waarom wacht je dat er... Ja, nogmaals, waar jij bent is ook niet een plek waar iedereen gaat komen. Ja, dat begrijp ik ook wel, ja. Alleen wil ik wel dat je rekening mee houdt, want waarom, ze zijn lui, waarom dit... Die judgment is, mijn inziens, niet helemaal eerlijk. Okay. Omdat heel veel mensen de mogelijkheid niet hebben om die stap te kunnen doen. Waarom? Wij zijn heel erg goed gedoctrineerd in heel veel. Heel veel. Wij hebben geleerd dat wij bepaalde dingen moeten doen. En bij bepaalde culturen is het echt precies wat het is. Zo doe je het en je doet het niet anders. Om dat op een bepaalde leeftijd zelf anders te gaan zien, is dat heel moeilijk. Ja. Dingen worden vanaf kleins af aan in ons gebroken. Ja. Ja. Dus om een heel simpel voorbeeld te geven, heel vaak denken ze dat Antillianen geen initiatief nemen. Dat is niet zo. Het is niet dat wij geen initiatief nemen, maar wat gebeurt er op het moment dat je als kleinkind opgevoed wordt, is je mag geen initiatief tonen. Op het moment dat je iets verplaatst, wie heeft je gestuurd om het te verplaatsen? Ga het terugzetten. Nou, na 3 keer dat je dat met een kind hebt gedaan, dan is het klaar. Dan gaat het niet meer doen. En als we dan hier komen in een maatschappij die wel eist dat ze initiatief gaan nemen, dan is dat een heel ander verhaal. Ja. Dat deel van hun karakter is al gebroken. Vanaf heel klein. Ja. En als wij dat niet zien, dan gaan we zien van, die mensen willen geen initiatief nemen. Het is hetzelfde met, ze willen niet wakker worden. Het is niet dat ze niet willen wakker worden, maar de angst is zo groot. Ja. En de doctrinatie is zo groot. En het aangeleerd gedrag is zo groot. We hebben altijd benefit eruit gehaald. Van, mensen vinden ons leuk als wij netjes gedragen. Mensen vinden ons lief als wij alles van onszelf geven. Mensen vinden ons in de club passen als wij op een bepaalde manier praten. En dat wordt dan je overleving.
Ja. En op het moment dat je niet uit die overleving kan komen door angst of door dat je in een groep zit die ook hetzelfde doet, dan is het niet dat je lui bent dat je het niet doet. Het is dat tegen betere weten in dat je het niet doet. Het is Ja. dan misschien tegen angst en opportunities wat je niet hebt gehad. Weet je, wij hebben bepaalde opportunities gemist. Maar als wij dingen niet doen, is het niet alleen omdat wij lui zijn of omdat wij niet willen. Maar heel veel mensen kunnen ook niet. En dat moeten wij ook kunnen begrijpen. Op het moment dat je dat begrijpt, Glenn, dat mensen niet lui zijn, maar soms in een situatie zijn dat het niet anders kan, dan heb je compassie en dan kan je die mensen op een andere manier benaderen om hun dan wel die hand te geven om daarin te kunnen komen, om het te leren. Maar wat is dan jouw... Ik kan het zo bij jou, Anna. Anna heeft een hele goede daar op de scherm gezet. Maar wat is dan volgens jou dan, zeg maar, de beste manier om iemand van punt A naar punt B te krijgen? Dus om toch wel oké, ze kunnen het niet, dus dat betekent dat we dan altijd zo moeten blijven. Dat is dan mijn vraag. Nee, daarom zeg ik, dat is precies wat ik je zei. Op het moment dat jij dat beseft, dat het niet een wil is of een luiheid, dan heb je compassie en dan ga je op een andere manier deze persoon erbij betrekken of erbij halen. Mm-hmm. En dan kan je bijvoorbeeld kijk, je hebt dan bijvoorbeeld, geef me een groep die niet woke is. Niet wat? Niet woke, niet wakker is. Oké, de mensen die dus allemaal gaan vaccineren. Laat me zeggen. Zeg maar, ja. Het is omdat zij die angst hebben voor de dood. Ja. De manier om deze mensen te benaderen is om hun te laten zien wat er ook in zit. Waarom? Omdat er is een grote campagne over een de mainstream media geweest dat het beter is om te vaccineren. Maar als je duidelijk, zonder die gevecht, zonder die hoe zeg je dat? De boosheid en de onbegrip bij hun te brengen van ja, waarom vaccineer je wel? Nee, maar dan op een andere manier, dus met liefde, wat jij zegt, en niet de angst, maar de liefde, daarmee het verhaal gaat vertellen, want ze zijn wel bang voor de dood, vergeet dat niet. Ja, maar dat is de reden waarom... Als je met liefde dit gaat brengen en je gaat het grote plaat laten zien, de echte plaat, dus niet de illusie, juist. Dan is er een manier om meerdere mensen uit te leggen hoe het zit. Ja, ik heb begrepen wel. En dat is ook de reden, mensen, want ik ben al 4 weken aan het praten over de liefde-energie, zeg maar, die moet dan weer gewoon worden. Het is dan de vrouwelijke energie, want die wordt eigenlijk aangevallen. En dus mensen hebben dat bij liefde niet, dat is zeggen. Maar liefde kan ook heel strak zijn. Ik ben een vader. En ik geef mijn kinderen duidelijke instructies, dus dat we begrijpen. En heel vaak, het is meestal de moeder die de meer passieve manier het allemaal doet. De manier van leren ook die ik heb, niet iedereen kan er tegen. Want ik ben heel vaak van, luister, domme koe. Je moet het zo mensen vinden dat niet leuk. Maar ik ga heel een stuk in ieder geval. Maar volgens mij inderdaad, dat niet iedereen kan tegen deze manier van Niki heeft het heel netjes meegenomen. Daarom hou ik ook van Niki. Niki, je hebt een zachte geest, Niki. Maar ik zie hier Anne die zegt, Niki, je hebt beslist gelijk. Mijn vader heeft de angst aan zijn kinderen overgebracht. Als jongen van 6... zijn moeder verloren, met zijn 19e zijn vader, met zijn 28 zijn de enige tweeling, tweeling, verloren en hij was 34 oud, zijn vrouw van zijn eerste huwelijk en jaren achter elkaar zijn 2 kinderen, wauw. Dus alles doet domme dingen, ja, het is wel heel erg heftig, Ja, dat is eigenlijk ook, we hebben heel leuk kunnen praten over de medische industrie. Ik ben eigenlijk heel blij al dat we dit hebben kunnen doen. Want onze tijd is eigenlijk voorbij. Dus we hebben niet eens kunnen praten over, echt serieus. Ik zei het toch? Ja, dit moet je echt 1 uur nemen. Nou, misschien gaan we het nog een keertje, ga ik nog een keertje brengen. Dan gaan we het toch wel, die andere dingen nog een keer toch wel. Ja. En de loop nemen. Maar ik vond het toch wel belangrijk dat we de medische toch wel een beetje kans geven. Wat wij
wat ook anders kan, hè? Want dat is ook wat ik een beetje tracht met dit programma. Hoe kan het dus anders? Hoe kunnen we het anders doen? Ja? Dus, nou, ik krijg hier van de stoel dat we nog een half uurtje hebben. Nou, dan kunnen we nog verder gaan. Nou, ja, waarom niet? Ja, dus, Hoe doe je het anders? Hoe doe je wat anders? De medische wereld bedoel je? ja, nou, wat ik vervolgens weer met jou gaan bespreken is dat eigenlijk de educatiesysteem. Ja, Niki, kom terug. Ja, de educatiesysteem. Want ik wil eigenlijk een beetje van jou weten hoe je dat ervaart. Want je hebt een speciaal geval. De normale, quote-unquote, de normale educatie, die werkt niet voor jouw situatie. Dus deel een beetje met ons hoe je het allemaal hebt opgelost. En zodat andere mensen ook een beetje idee hebben hoe we het ook kunnen oplossen. Hoe we ook kunnen zeggen van, dit is hoe ik eigenlijk met mijn kind wil omgaan, met zijn opleiding, et cetera. Okay. Voordat ik ga naar de educatie, wil ik toch nog even teruggaan naar hoe anders. Jij gebruikt heel vaak liefde en liefde is de enige manier. Hoe anders mensen in de medische wereld anders laten denken. Mensen moeten meer naar alternatieven gaan zoeken. En niet altijd geloven wat de dokter zegt. Ga zelf onderzoek doen. Bijvoorbeeld, als je meer de richting Chinees kan, doe dat. Als je meer de richting India's gaat, doe dat. Sorry. Maar vergeet niet onze eigen zwarte cultuur, dat heel veel medicijnen heeft. Ja. Heel veel. Ja. Heel veel kruiden, heel veel planten die wij al kunnen gebruiken. En de eerste is je voeding. Check wat je eet. En dat hele gedoe met gezondheid heeft heel veel te maken met emotie en eten. En eten, ja. Als je die twee aanpakt, dan heb je heel veel gedaan. Ja. Emotie en eten. Stress, verdriet, dat soort dingen. En eten, boosheid. Dat zijn, als je dat kan vermijden, als je dat kan reguleren. Want we worden allemaal boos, we hebben allemaal verdriet, we stressen allemaal. Maar als je dat kan reguleren, dan heb je veel meer rust in je lichaam, zodat je organen zelf hun werk kunnen doen. Op het moment dat je pressure zet op je organen door te veel van alles, suiker, zoet, zuur, whatever, dan gaan je organen daarop reageren. Ja. En de reactie is dan ziekte. Dus als je dat al wil doen en met liefde naar elkaar toe, heel veel dingen voor elkaar begrijpen, dingen samen doen, dan denk ik dat je al een heel eind bent. Hoe anders, zo anders. En nu naar de educatie. Ja. De educatie, hoe heb ik het gedaan? Nou, ik heb sowieso, kijk, ik zie als ouder is jouw taak om een kind te begeleiden om zo zelfstandig mogelijk de leven door te kunnen. Dat is je taak als ouder. Ja. En te zorgen dat het kind veel minder bagage draagt dan jou. Elke ouder heeft het beste voor met hun kinderen. Laten we zeggen, het grootste gedeelte heeft het beste voor met hun kinderen. Alleen, vergeet niet dat ouders ook een bagage hebben. En die dan overdragen op de kinderen. Maar als je daar bewust van bent, dan moet jij zorgen dat jij het doet met jouw kinderen. Ja. Maar wat ik belangrijk vind in het leven van een kind, is dat het kind zo heel mogelijk kan groeien. En heel mogelijk betekent dat het kind liefde heeft, dat het kind begrepen wordt, dat het kind naar geluisterd wordt, dat het kind gezien wordt. Als je dat al mee hebt, dan heb je een iets zelfverzekerder kind, wat straks een zegje kan doen in het leven. Ga het kind niet breken en straffen op dingen wat hij niet kan, waar hij niks mee kan. Ja. Hoe ik het doe in de educatie, mijn kind is voor mij normaal. Ja. Dus ik zie dat niet als niet normaal. Zij heeft dezelfde, ik kan anders zeggen, mijn kind is gewoon een kopie van mij qua karakter. Zij is heel sterk, ze weet wat ze wil, ze doet waar ze zin in heeft. Ze heeft niks te maken met een ander en de andere kant van haar is ze super sociaal. Ze is heel lief, she cares for everybody, ze wil iedereen helpen, maar zij weet wel wat ze wil.
En het is heel belangrijk dat wij onze kinderen daarin opvoeden. Want wat ze op school krijgen om te leren, is Ja. gewoon om te volgen. Alleen maar volgen. En als je een kind hebt die een beetje rebels is, dan heeft het kind een beetje leiderschap in zich. En Doe daar wat mee. wat jij nu zegt, Niki, is echt heel belangrijk. Want je zegt, wat je dan leert op scholen, is alleen maar om te volgen. Ja. En dat is iets dat, als ouders moet je daarmee kunnen omgaan ook. Want dat kind, die heeft ook recht om te denken. En heel vaak laten we de kinderen niet denken. Want scholen, en als ik dit zeg, ik heb het volgens mij een paar keer ook gezegd, is dat de scholen handhaven de indoctrinatietechnieken van de Duitsers, van de nazi's zelfs. Ja? Dat je dan zeg maar de geïndoctrineerde leerkracht hebt, die is geleerd hoe ze dan zeg maar de kinderen moeten gaan indoctrineren. En dan de kind mag alleen maar herhalen en zeggen wat de leerkracht hun vertelt. Dus als een kind een ander idee heeft, dan krijg je onvoldoende. Dus dit systeem, dat werkt niet, mensen. Ik bedoel, voor degenen die in het educatiesysteem zitten, dit werkt niet. Dit is niet hoe mensen zijn. We zijn wezens die kunnen denken. En op het moment dat we die denkvermogen activeren, dan word je ervoor gestraft. Dat je zegt van, ja, nee, maar ik denk niet dat dit zo moet. Dan word je ervoor gestraft. Nee, je moet juist een soort van stimulatie hebben voor de kinderen dat ze zelf nadenken. Want als bijvoorbeeld, ik heb kleine kinderen, als ze gaan praten, dan vragen mensen mij heel vaak waarom ze omdat ze laten gaan. Als ze zeggen van ik wil dit leren, ja, dan ga ik niet zeggen van ja, dit mag je niet leren, want je bent nee. Dan zeg ik wel, ga maar gewoon leren. Ja? Ik zorg ervoor dat ik boeken erbij haal als dat nodig is. Ik zorg ervoor, weet je, want ze moeten de vrijheid hebben en niet en trouwens, wat je ook net hebt gezegd, Niki, de stress die de ouders op die kinderen zetten. Ja, je moet een HAVO hebben. Ik weet niet dat Nederlandse kinderen, maar Curaçaose kinderen worden heel erg gestrest om bijvoorbeeld een HAVO te hebben. Of een... ja, dan ben je niks. Anders ben je niks. Anders ben je niks, ja, klopt. Ik denk, ja, maakt niet uit. Hetgene wat je doet, als jij gekozen hebt om, leerkracht te zijn van zwemleerkracht te worden, want ik vind zwemmen leuk. Voor mij mag het, ja. Want het gaat niet om alles is nodig. Alles is nodig. Het moet niet zo zijn, want wij denken heel vaak van ja, omdat hij niet kan leren, daarom wordt hij dat. Omdat hij niet kan leren, daarom wordt hij dat. Nee, als hij dat leuk vindt, dan moet hij dat doen. Ja. En het maakt niet uit wat. Want ik geloof er heel erg in dat als iemand iets doet wat hij leuk vindt, dat hij zo goed in gaat worden, dat hij daar ook van kan leven. Ja. Ik heb gezegd, ik verdien mijn geld met Niki zijn. Ja, of gewoon mezelf, ja. Ja. En daar verdien ik ook mijn geld mee. Met Niki zijn. Ik doe niks waar ik geen zin in heb. Ja. Ja. Op het moment dat ik iets moet doen waar ik geen zin in heb, word ik ziek. Mijn lichaam reageert er letterlijk op. Ja. Ja. Ik word ziek. Interessant. Ja. Mijn lichaam reageert daarop, Lynn. Ja. Omdat ik altijd tegen mezelf heb gezegd, je gaat geen dingen doen die je niet wilt. En maar kijk, mensen moeten wel daar komen, hè, Niki. Dat is het dan juist, want ik heb dat ook, maar ik heb het door heel veel pijn en lijden, heb ik daarachter gekomen dan, oké, ik moet inderdaad gewoon mezelf blijven, ik moet mezelf zijn. Op het moment dat want dit heb je ook op de werkvloer, dat zie je dwingen op een bepaalde manier te werken. Eigenlijk moet je iedereen in zekere zin vrijlaten om het werk op eigen manier uit te voeren. Want wat hun denken dat het beste voor hun. Ja? Maar dit concept is heel moeilijk in de huidige systeem waarin we zitten. Heel veel mensen begrijpen dat niet. Alf zegt, de maatschappij leert de kids om te reageren zoals de maatschappij dat wil. Ja. Dat klopt. Ja. Alleen, jij hebt als ouder de taak om je kind het ook anders te laten zien en anders te leren. Bijvoorbeeld, mijn dochtertje zegt, de juf zegt dat ik dat en dat moet doen. Ik zeg, de juf mag het zeggen. Maar je moeder heeft het te zeggen. Ja. Ja. Mama zegt jou, en je weet dat mama alleen maar het beste met je voor heeft. Mama zegt,
zo. Ik bel zelf de juf. En ik leg het heel goed uit. De juf of de begeleider zegt tegen mijn dochter, je hebt een dikke kont, bijvoorbeeld. Ja. Ik zeg tegen haar, nee hoor, want het is haar bouw. Hoe ga je mijn kind vertellen dat zij een dikke kont heeft en dat Het is alsof gewoon, dat slecht het is is? gewoon, Ik ja. zeg tegen haar, nee schat, je hebt hele mooie bolle billen. En ik bel en ik zeg, luister, zeg dat nooit meer tegen mijn kind. Ja. Want je Nooit moet, meer. ja, Je gaat mijn kind geen complex aanpraten. juist. Mijn Je kind moet heeft het doen. hele mooie bolle billen. Het past bij haar. De hele En, familie ziet er zo uit. en dit is ook Ja. cultuurgebonden een klein beetje hoor. Want op Curaçao zeggen ze ook van je hebt kroezig haar of sluikhaar. En dan zogenaamd sluikhaar is het beste dan kroezig. Allemaal onzin. Het is allemaal onzin. Ik begrijp niet waarom wij als mensen zo... Ja, kijk, dat is ons wel geleerd. Ja, Om tegen elkaar. Kijk, er is heel veel. Er is een hele historie hierachter. Maar wij hebben geleerd dat hoe zwarter, hoe donkerder, hoe dichter bij de negroïde ras je bent, hoe slechter je bent. ja. En wij moeten dat gaan verbreken. Ik ben bezig met een Ja, we zelf. ik ben bezig met een programma, met een project om dat op Curaçao te gaan doen. Dat wij aware worden van wie we zijn en dat wij dat gewoon moeten accepteren en gewoon daarin mee proud zijn en gewoon daarmee mee leven. Ja. Op de Ja. manier waarop wij supposed to be. Want Ja. niemand heeft ons gestuurd, niemand heeft ons gevraagd van wil je deze kant op? Nee, we zijn deze kant op gebracht en gestuurd en gedaan. Ja. Weet Ja. je? Dus wij moeten gaan accepteren dat wij zo goed zijn, precies hoe we zijn. Ja, we moeten gewoon, als ik mezelf in de spiegel kijk, zeg ik altijd wat geweldig ben je. Maar dat ben ik. Nee. Ja. Nee. Maar wat ik ook wil bespreken met jou is die, ja toch, ja. Wat ik eigenlijk wil bespreken, wat Anna zegt, is eigenlijk heel erg, is heel erg belangrijk. Want ze zegt van, in maatschappij leert de kids, want dat is een deel van cultuur. Hè? Maar dit krijg je ook terug in de scholen. Dat je dan zeg maar dingen aangepraat wordt, je wordt geïndoctrineerd eigenlijk. Ja. Maar de indoctrinatie houdt dus in, Geisel zegt alles wat zwart is slecht. Dat is wat wij hebben geleerd. Ja. En wij denken dat onze geschiedenis begint bij slavernij. Rot eens lekker op. Nee, is niet zo. Onze geschiedenis is voor de slavernij. Slavernij is een tussenstop geweest. Ja. Ja. Waar wij niet voor hebben gekozen, maar dat wij daarin zijn gestopt. Maar het is nu wel het moment om op te staan en door te lopen. Dus die fase moet voorbij zijn. Wij moeten nu gaan staan voor wie we echt zijn. Ja. Ja, maar ik vind dat ook in alles hoor, Nicky. Want ik vind bijvoorbeeld in de media-industrie is één van, waar we het net over gehad. Educatie is ook één van, daar hebben we ook nog over gehad. Ze hebben allemaal dit element, wat ik noem dan de slavenmeester-element. En die slavenmeester-element, die moet weg. Want het idee alleen maar dat een Nederlandse juf, want ik ga direct praten voor ook de Nederlandse audience en uit liefde, want dit is hoe we moeten zijn, want er is nou eenmaal... Anders komen we niet door. Nee, en het is toch bizar voor woorden dat ik zeg maar in de supermarkt zit, mijn kinderen zijn aan het spelen, komt een Nederlandse jongen naar me toe en die gaat me geld vragen omdat hij nou naar mijn kind heeft zeg maar zogenaamd opgelet, of ik moet hem geld geven. Omdat hij met mijn geld heeft gespeeld, hoezo geld geven? Dit concept van mij is het raar. Ja, maar dit concept van meester en slaaf wordt vanaf bij de blanke kinderen jong ingesproken. En bij zwarte kinderen de slavernijgedachte wordt vanaf kind af aan jong ingestoken. Mijn kinderen zijn niet jouw slaaf, kleine kind. En soms moet en ik vind het zo jammer dat ik dan heel jong met mijn kind moet gaan praten over discriminatie, bij wijze van spreken. Dat er iets is dat gebeurt. Dat als je dan je juf tegen jou zegt dat je een dikke kont hebt, dat gaat toch niet? Hoe kom je erop in je hoofd om dit soort dingen überhaupt met kinderen te gaan bespreken?
Ja? Dus wij moeten... Het is een grapje, toch? Het is een grapje. Het is een grapje, het is altijd een grapje. Ja. Wij hebben van de blanken geleerd hoe zwart, hoe dommer. Ja. Meneer Pastoor zei tegen een zwarte dat die zwart is en komt niet in de hemel. Daar moet je van denken, ja. Maar weet je wat het grappige van het hele verhaal is? Dat de blanken nu op dit moment zelf ook slaven zijn. En dit is iets dat ze... Dat realiseren ze niet. Dat realiseren ze niet. Ze zijn ook niet slaven, want de Matrix, dat is het hele verhaal van de Matrix, de gedachtegang wordt helemaal aangepast, zodat jij dan zeg maar gaat doen wat jou gevraagd wordt. Dat is het eigenlijk. En zo zie je ook, karma is een bitch, want het komt weer terug. Ja? Ik ben allebei, want ik heb ook blanke ras. Mensen zien het niet, vind ik prima. Maar, want ik ben halfbloed. Heb ik het een keertje al gezegd in de show. Maar een dubbelbloed. Ik ben een dubbelbloed, ja. Dus ik zie beide kanten. Ik zie beide kanten. Ja? Want ik kan relateren, ik kan denken aan de kant van de blanken. Ik weet precies hoe ze denken. En ik kan ook denken aan de kant van de zwarte, want daar zit ik ook continu. Ja, Anne denk ik ook. Heel goed, Anne. Dus ik heb de meeste van ons die dat hebben, die mix hebben, die kunnen ook heel goed beide kanten zien. Oké, we krijgen heel veel vragen weer. Het mooie is dat muzikanten, atleten en wetenschappers en artiesten laten zien dat volop gekleurde mensen laten. Ja, ik kijk naar hoe dat is liever dan wat men zegt, ja. Ze worden geprogrammeerd, zegt Bak. Ja, we worden echt, ja, dus we moeten echt gaan opletten met deze programmering. Het is allemaal onzin, mensen. Wat wij heel belangrijk, wat voor ons, wat wij zelf ook, we moeten ook heel goed kijken naar eigenlijk de hand in eigen boezem steken. Kijken naar wat wij zelf ook doen. Ja. Want wij stimuleren onze kinderen bijvoorbeeld niet om viool te gaan spelen. Wij stimuleren onze kinderen om bijvoorbeeld niet ballet te gaan dansen. Wij stimuleren, want het zijn witte mensen dingen. Maar dat is niet zo. Als je kind daar goed in is, laat hem het doen. Als je het leuk vindt, laat hem het doen. En ik wil iets erbij toevoegen, Nikki. Dit is heel goed dat je dat zegt. Laat het kind. Dat betekent, laat hem vrij. Ja. Zo zie je dat vrijheid cruciaal is in het ontwikkelen van een persoon, van een mens, van bewustzijn. Vrijheid. Niet slavernij. Zoals wij nu geprogrammeerd zijn om te zijn. Ja? Want we zijn geprogrammeerd nu, blank en zwart, om slaven van de staat te zijn, bij wijze van spreken. Oké? Dus op school leer je mag niet tegen de autoriteiten inspreken. Want wat ze doen, is voor het goed. Niks is voor het is niet waar. Het is niet waar. Ik heb nooit eigenlijk persoonlijk. Het is een persoonlijke ervaring, Nicky. Als de politie kwam, tussen dan zeggen we de gekleurde, de tendentie is dat het nog erger wordt. Oké? Want de mensen vinden hun zeg maar, komst niet aangenaam. De manier waarop ze ook gedragen alsof ze dan te zeggen hebben. Precies. Dat gaat niet met onze rat. En ik zie we hebben al de trauma. We hebben al de trauma. Ook de generational trauma. Ja. Dat wij door autoriteit altijd slecht behandeld worden. Het is generational. Wij zijn door generaties lang hebben wij iets ontwikkeld dat tegen autoriteit is. Omdat de autoriteit ons, wat wij dan autoriteit noemen, heel veel misbruik daarvan heeft gemaakt. Ja. En dat gaat van overgrootopa naar kleinkind toe. En het is generational. Ja, deze programmering moet eigenlijk uit onze... En het laatste stukje, want ik wil dit toch nog eventjes bespreken. Want eenmaal we toch weer mee bezig zijn met de indoctrinatie. De indoctrinatie bij de blanke kinderen, en dit is iets dat de Surinamers heel erg gingen dramen over de Sinterklaas. Ja, hij gaat over de Sinterklaas. Dan zei de plek moet gedrukt worden over de Sinterklaasviering. Ja, want... En dit is, wanneer je begrijpt hoe de hersenen werken, vooral de onderbewustzijn, en de dingen die je dan waarneemt, niet alles wat je dan ga je bewust mee om. Maar in onbewust ga je wel op die manier mee om. Dus een Sinterklaasviering,
wanneer ze het hebben over een gekleurde, dus ook al hebben ze de kleuren erin, dat haalt het niet weg, want het concept blijft hetzelfde. Wat we moeten leren in Nederland is gewoon stoppen met al deze constructies van slaven en meesters. Ja? In fact, als wij niet leren nu, dan gaat karma, de universum, Nederland heel op zijn billen zeg maar, slaan. En dan gaan we pijn en lijden krijgen. En ik praat niet eens over ons die boos zijn. Ik praat echt letterlijk over het universum zelf. Want karma is een oorzaak. Het komt sowieso. Het komt misschien niet vandaag, maar het komt. Ja? En dan gaan jullie kinderen gaan het betalen. Dus de kinderen van de blanken, die gaan het betalen. En dat wil je niet. Ja? Net als ik ook niet wil dat mijn kind onder de juk van slavernij, zeg maar, verder gaat. In deze constructie van illusie. Want dit is het punt, Niki. Maar we willen dat niet eens zien. Ik zeg zelf, als je... En dan wil ik weer terug bij, want je vroeg net hoe anders. Ja. Hoe anders gaan wij dit doen? Een van de dingen wat je kan doen is de generational course breken. Ja. En dat kan op heel veel verschillende manieren. Dat is ook de reden waarom ik zei, ik heb een project waarmee ik naar Curaçao wil gaan. Ja. Om daarmee te beginnen. Wat gebeurt er? Wij hebben dit dragen we al generaties lang achter elkaar. Met familieopstelling kan je al die kettingen waar wij aan vastzitten, kan je dat breken. Ja. En dat kan hier ook. Met familieopstelling kan je heel veel doen. Maar het zijn wel wij, de zwarte mensen, die bij onze mensen dit moeten gaan doen. Want het is heel belangrijk dat je begrijpt wat er speelt. Maar een andere cultuur kan dat niet begrijpen. Ja, wat wij in onze geest dragen, is heel zwaar. Ja, maar alleen iets wat ik wil toevoegen is dat wij kunnen het breken, maar uiteindelijk moet het punt is dat we krijgen deze, want het is beide kanten eigenlijk. Weet je wat ik wil zeggen? Het is beide kanten. Want als aan de andere kant de blanken geprogrammeerd worden dat ze dan de baas zijn, ja, dan zullen ze altijd als de baas praten. Ja? En op het moment dat wij bevrijd zijn van ons slaaf zijn, dan kunnen wij dat praten van hun ook om gaan buigen. Ja, klopt. Dan staan wij in onze kracht om dat te kunnen doen. Er is één klein puntje daarbij. Ze zullen altijd beweren dat ze recht hebben om over jou iets. Dan zouden wij moeten gaan vechten. Ik ga bij jou niet te vechten. Op het moment dat je die trainer niet hebt, dan ga je niet vechten. Dan ga je gewoon staan. En één ding weet ik zeker van de Nederlander. Op het moment dat je zijn vingeren breekt, zoals wij in Papiamento zeggen, is het afgelopen. Ja, maar mensen moeten ook willen, ja. Maar kijk, wat ik probeer uit te leggen is namelijk dit. Ik ben naar Zuid-Amerika gegaan een tijdje, ja. Toen ik daar was, ben ik naar de Indianen geweest. In de Hooggebergte. En ze zitten daar, ze doen niemand pijn. Ze vallen niemand lastig. Maar je ziet wel dat de militair naar hun toe gaat en hun wel lastig vallen. En dat is wat ik bedoel. Dus ook al zijn wij uit dit systeem, want ik kom eruit en mijn kinderen komen eruit, ik ben al eruit. Ja? Maar ik wil dat meer mensen eruit komen uit dit gedachtegang, van slaaf-meester gedachtegang. Ja? Op het moment dat we eruit komen, als degene denken dat ze nog steeds meester zijn, die zullen je altijd blijven lastigvallen. Dus hun moeten ook eruit komen. Het enige waar je iets bij kan doen, is bij jezelf. De enige persoon wat je kan veranderen, is jezelf. Ja. De enige persoon waar je invloed op hebt, ben jezelf. Ja. Op het moment dat het bij jou verandert, dan verandert het bij een ander. Dus ik blijf er nog steeds bij. Je wil dat zij veranderen. Nee, dat gaat niet gebeuren, terwijl wij nog niet allemaal veranderd zijn. Nou, op het moment dat wij onze kracht nemen, want wij zijn krachtig. Op het moment dat wij in onze kracht gaan staan, onze kracht nemen uit de slachtofferrol stappen. En dan ook uit de ontkrachting die wij al die generaties lang hebben beleefd. Als wij daaruit stappen, dan zullen wij zien hoe zij gaan veranderen. Want de kracht is in ons. Wij zijn krachtig.
Maar als wij dat niet tonen en blijven bukken, dan gaat het niet werken. Dus Ja. wij moeten aan ons werken, daar gaan staan. En op Ja. dat moment ga je dan de ander kunnen veranderen. Maar je gaat niet van de ander eisen om te veranderen. Want Nee, dat maar gaat niet gebeuren. het punt, kijk, ik begrijp wat je bedoelt, want iedereen maakt zichzelf wakker. Daar ben ik het helemaal mee eens. Oké? Mhm. Waar ik wel in zit, is namelijk dit. Het moet niet zo kunnen zijn dat mijn ontwikkeling en mijn zeg maar vrij zijn belemmerd wordt door een ander. Want dan gaat de andere persoon wel in de verkeerde pad. Ja? Ja, Ik hoop dat dat duidelijk, ik hoop dat ik dat duidelijk heb absoluut. uitgelegd. Dus wat ik bedoel daarmee is namelijk dit. Ik verander, ja, maar ik wil niet dat mensen mij vertellen, want ik doe niemand slecht als ik in een vliegtuig stap en naar Nederland ga, of vanuit Nederland naar Curaçao of naar Aruba, Bonaire of whatever. Ik doe niemand doe ik, dus waarom moet je mij belemmeren dan? Dus op dat punt, omdat je die mensen daar, die gedachten hebben, ja, zit ik dan quote-unquote gevangen. Niet meer? Dus we moeten met z'n allen echt iets hieraan gaan doen. En informatie krijgen is een deel van, maar daadwerkelijk veranderen. Want ik zeg ook altijd tegen mensen die mij verkeerd doen, die zeggen van, ga je me vergeven? Nee. Dan schrikken ze. Dan zeggen, ben je veranderd. Maar vergeving is twee kanten. Sorry. Ja, vergeven is zonder als je me vraagt om je te vergeven en je Nee. verandert, dan heeft het geen nut. Je gaat hetzelfde weer doen. Ja, En daarom daar ben ik met je eens. Ja, maar daarom zeg Alleen- ik dat toen, wacht even, 2 minuten. Toen ze gingen vergeving vragen in Amsterdam en Den Haag volgens mij ook. Ik heb ook gezegd nee. Wat heb je gevraagd? Sorry? De burgemeester, die heeft, ik weet niet of je dat hebt gevolgd, de burgemeester heeft, sorry, niet Nederland, maar burgemeester. Ja? En ik heb ook gezegd nee. Want het is hetzelfde gebleven. Niks is veranderd, dus waarom zou ik je niet vergeven? Je moet je acties aanpassen nu. De gedachtegang van slaven en meester moet stoppen. Want dit komt uit Nederland ook. Dus als je de geschiedenis gaat volgen, de roots van dit kwaad gedachtegang is grotendeels ook uit Nederland. Duitsland ook. Maar ook Nederland. Ja. Ja? Dus, In het kleine land wat Nederland is, hebben ze heel veel gedaan. Nog steeds. Ze beginnen als rovers, hè? Ja. Verena, je hebt gelijk. Verena zegt, vergeven doe je ook voor jezelf. Je hebt gelijk. Deels heb je gelijk. Wat ik dat noem, is eigenlijk loslaten. Ja, dus je laat hem gewoon los. Maar ik vergeef het niet. Ik laat het los. Voor mij, als ik het loslaat, dan is het niet mijn zorg meer. Want het is jouw zorg. Ja? Het is jouw zorg om zeg maar, je gedrag aan te bouwen. Want ik hoef ook niks te doen. De karma doet hetzelfde voor me. Mensen denken niet dat ze daar geen karma hebben. Op het moment dat je pijn en lijden hebt in jouw leven ergens, dat heeft te maken met karma. Het heeft niks te maken van, ik ben het niet waard. Je bent het waard, daarom krijg je het ook. Snap je? Dat is wat heel veel mensen zeggen. Maar dit is geweldig, Nikki. Ik heb echt genoten van je gesprek. Ik denk dat het nu wel moeten gaan. Volgens mij krijg ik al een berichtje van de studio. Ja. We zijn over tijd. Ja. Dus ik wil je heel erg bedanken. Ik ga je nog een keer uitnodigen in de show. Want ik denk dat we deze onderwerpen, we moeten het onder de loep nemen. En ik denk dat jij, ik heb het gezegd toch, ik denk dat Nikki, ik zei het tegen Rita, ik ga Nikki echt brengen in de show. Dus oké, zo ja Glenn, een Nederlander zegt gauw vergeten en vergeven. Nee, maar niet alleen aan ons donkere mensen, maar het zit in hun karakter om het tegen iedereen te zeggen. Ja. Ja, en eigenlijk Engelsen ook. Die zeggen continu please, sorry, every time, sorry. Nee, niks sorry. Ja? En wij moeten ook gewoon zo worden. Niks sorry, gedrag aanpassen. Met mijn kinderen ook. Nee, niks sorry, gedrag aanpassen. Dat is wat ik je zeg. Jij moet veranderen. Jij moet het eisen van ze. Ja. Want zij zien het niet. Het is niet dat zij het niet willen. Maar heel vaak zien ze het niet. Ja, oké, dat heeft te maken met, heel vaak zien ze het niet eens. Omdat het te maken heeft met indoctrinatie en opvoeding.
En als ik tegen die mensen zeg, je bent niet goed opgevoed, dan wil je ze ook helemaal vermoorden, trouwens niet. Ja, want je moet leren dat op het moment, de slavenmeesters, die moet weggaan. Alle structuren ervan. Dat zit in de scholen, zit in de medische industrie, zit in kerken, ja, slavenmeester. Maar hoe wil je het anders doen? Hoe wil je dit veranderen? De verandering die nodig zijn, is een persoonlijke verandering voor heel veel mensen. Dan gaan we een andere keertje erover hebben, want we zijn over tijd. Maar het is een persoonlijke verandering bij iedereen. Wat mijn bijdrage daarbij is deze show. Ja? En ik ga jou vaker brengen erin, zodat jij ook jouw kennis kan delen. Ik ga je nu al vertellen. Oké? Want ik vind het hartstikke goed. Kijk, je ziet, ik ben iemand, ik ben vurig. En soms heb ik je water nodig om een beetje aan te koelen. Jij brengt die rust meteen op in de show. Daar ben ik heel dankbaar mee. Dat is de eerste, dat bewustzijn van de mensen moet omhoog gaan. Dus op het moment dat iedereen begrijpt dat ze geen slaaf zijn en ook geen meester zijn, dan krijg je harmonie. Niet alleen maar met de mensen. Ja, dat is liefde. Dan is dat de liefde, toch? Ja, maar dat vereist wel verandering. Want als iemand nu aan mij komt, fysiek, ja, dan moet ik mezelf verdedigen. Daar heb ik geen andere keuze. Het is ook deel van de natuurwet. Oké? Dus, dit is de boodschap ook die iedereen mag weten. Op het moment dat, dus eigenlijk de politie mag ook niet aan je komen. Ook al denken ze dat ze het wel de recht hebben. Ze hebben het recht niet. Wat ze moeten doen is... Dat is de volgende keer. Dat is de volgende keer, ja. Ja. Want liefde dwingt niet, Nicky. Liefde, echte liefde dwingt niet. Ja? Angst dwingt, liefde niet. Maar goed, ik hou erbij. Mensen, dankjewel voor jullie aankomst. Ik ga het hierbij houden. Nicky, tot de volgende keer. We gaan de volgende keer. Ja? Ciao. Doei. Doei.